Begeert dit Aranese voor haar hoort, maar nog weg in Cheroa. Heerkes, weg het toen niet passen. Jamie? Hey, pas die een breakrock rem loiroch. Weg ze vaardroes. Papio gegum. Shh, daar is in de galle. Viechen niet slepen, creatuur. Niele neger. Niel weigach skias. Dras kollete is besje er a handleem. Kimro de shin. Shut, break on the Asian. Schachtopus, squid on spossimo. Mama voor mij. Ach, massem goeien shit biste. Kan is de woegen toe, Naderse, wies kon van on kedi doch na kainri. Wel, viecher shin. Go maar of le hart. Pure camelum. Ta job let aan de vakantie gaher.